Oh, mijn babypoesje, ik ga jou missen. Moet ik jou 3 dagen missen? Oh yeah. Mensen, we gaan weer naar Spanje. Deze keer ga ik niet zo lang, geen 10 dagen als de laatste keer, maar ik ga deze keer slechts 3 dagen. Mijn zus en haar man zijn er al en ik ga dus zo meteen vertrekken. Het is echt super vroeg, het is bijna 6 uur in de ochtend en ik moet vertrekken hier vanuit huis om 6 uur. En ja, ik heb net alles ingepakt, ik heb hier wel echt de slechtste belichting ever, maar whatever. En ik ga vertrekken, het is hier gewoon sneeuw bij ons en ik ga lekker naar 20 graden. Het is geen strandweer daar, dus het is niet van ik ga lekker in bikini op het strand, maar het is gewoon een beetje een zonnige lentedag. Als hoe het hier zou zijn, zo is het nu daar. En ja, ik ga zo vertrekken. Ik heb ook hier mijn shake van Y-Foods, jongens. Oh my god, het is echt het beste ontbijt ever. Want jullie weten, ik krijg geen brood door mijn strot in de ochtend. Dus ik ga even deze Y-Foods shake drinken. Dit is in de smaak Choco, mijn fave. Jongens, deze shakes. Ideaal ook zo vlak voor dat je vertrekt op je reis. Heeft ook 26 vitamine, mineralen, eiwitten, vezels, bla bla bla. Dus deze gaat naar binnen, jongens. Als je hem wil, ik zet een linkje beneden in de beschrijving. Moeder! Ben je al klaar? Je bent echt snel. Oké, mijn moeder gaat mij zo meteen wegbrengen. Altijd goed schudden. En dan gaan we vertrekken en ik neem jullie weer de hele halve week mee. Mensen, het is zo glad. Kijk even dit. Oh my gosh. Nou, wat ben ik blij dat ik hier weg ga. Nou, ik heb alleen maar handbagage. Dus deze gaat mee. Hij is exact 10 kilo. Mensen, jullie denken echt dat ik overdrijf. Hè? Maar ik neem deze echt overal mee. Ik ben er. Oh my gosh, het is zo glad. Let's go. 2 hours later. Ik ben opgehaald door Pebbles. Kijk, Pebbles. Hoi. Kijk hoe schattig. Je bent zo schattig. Here we go. Wauw. Waarom moet je weer in de vlog? We zijn onderweg naar het appartement. Wauw. De Pebbles. Oh, kijk hoe lief. Sarah, nu komt pas de wauw. Oh, wacht, wacht. Nu komt de wauw, wacht. Ja, even wachten, als we de hoek al zijn. Oké, de wauw. Dan zie je de zee. Ik wacht op de wauw. Ja, oh ja, de zee en zo. Wauw, nee toch niet. Oh. De zee. Ik wil naar het strand, maar het is te koud. Dus iemand heeft besloten om te gaan vloggen deze vakantie? Misschien. Ja, hartstikke leuk. Wow. Oh, Pebbles ook weer. Ja. Oh, mondje dicht. Mensen, ik ben er eindelijk. De vlucht ging heel goed, want we hadden de wind mee. Dus we waren er binnen 2 uur. Er is niet... Dit licht hier zo is allemaal niet zo goed. Maar ja, whatever. De hond van net is de hond van mijn zus. Wacht, misschien moet ik het zo houden. Oh, kijk, Pebbles hier. Zij heeft mij dus opgehaald samen met Chris, haar man. Oh, deze belichting hier. Oké, whatever. Get over it. En nou gaan we naar huis. Voor de mensen die het niet weten, wij hebben hier een huis. En als je mijn afgelopen Spanje vlogs niet hebt gezien, ik zou die zeker bekijken. Want een half jaar terug ben ik in mijn uppie hierheen gegaan voor 10 dagen. Ik was ook echt hier alleen voor 10 dagen lang. En ik heb al mijn avonturen gefilmd en gevlogd en geplaatst. Dus die staan allemaal al op mijn kanaal, mocht je dat willen zien. Ik kan niet wachten om de dag te beginnen. Het is nou... 11:15 en we gaan zo meteen naar Benidorm, volgens mij, als het goed is. En daar ben ik ook niet geweest afgelopen vlog, dus ik ben benieuwd. Ik wil winkelen, ik wil eten, ik wil gewoon van alles doen. Het is hier prachtig weer. Het is niet heel warm, maar er is wel echt veel zon. Het is echt volop zon en het is iets van 14 graden of zo. Deze keer ga ik niet allemaal naar het strand en zo, want daar is het gewoon nou echt te koud voor, helaas. Maar we gaan wel allemaal andere dingen doen. Plus, deze keer ben ik ook niet helemaal alleen. Ik heb mijn haar man en ik heb Pebbles, die ook bijna overal mee heen gaat. Dus ja, ik neem jullie weer mee. Oké, mensen, het is dag 1 en dit is de look. En je herkent de look misschien al, want ik heb deze al laten zien in mijn afgelopen Sarah video. Want letterlijk heel deze look is vandaar. Dit blouseje was in de sale. Deze broek is ook vandaar. Of ja, het is niet een broek, het is een legging. En deze boots zijn ook vandaar, maar die zijn nou niet meer te koop. Dit is de look, maar echt, I love it. We zijn gearriveerd. Ik weet niet waar we nu zijn, Chris. Ik ook niet. Waar moeten we heen? De zee is dat. De Pebbles. Ik wil winkelen. Daar ben je. Er is hier altijd.
Ik zie helemaal geen leuke winkels. Zonnebril moet ik hebben. Oké, okay, ik vind ze allemaal niet echt heel mooi. Die is wel cute. Die is wel cute. Oké, okay, deze vind ik wel leuk. Misschien nog een andere. Die is ook wel cute. Deze of deze. Dit is ook allemaal cute. En hier ben ik weer. Kijk ze spelen. Allemaal schoenen, maar er is niks leuks. Sieraden. Sarah heeft in haar hoofd gehaald als ze denkt dat dit... Dat gaat jou staan. Ik weet dat 100%. Kijk hoe leuk. Nee. Af dat ding. Chris, dat is chic. Deze zijn mooi. Is toch mooi, mom? Ik vind het mooi. Ik vind het wel cute, hoor. Kijk hoe mooi deze zijn. Kijk hoe zal ze. En ook niet heel duur. Kijk hoe cute. En maar 10 euro. Wat is dit voor wat de geld witwassen? Wat is dit? Dit is wel echt grappig. Kijk, daar is het strand. Helemaal daarachter. We gaan naar Druni. Oeh, make-up. Wat is dit dan? J-Cat Beauty. Daar heb ik nog nooit van gehoord. Maar ik vind het er wel allemaal heel cute uitzien. Essence, ze hebben niks. Echt van alles. Wat is dit voor allergie of zo? Ik moet wel een lipbalmpje hebben. Dus misschien kan ik die hier halen. Of zo, dit misschien. Ja. Klein. Is nep. Ik moet wel een sjaal hebben eigenlijk. Kijk even hoe mooi het hier is. Oh, weer spelen. Waar lopen we heen? Ben ik hier ooit heen gegaan of niet? Ja, toch? Kijk hoe mooi. Kijk hoe mooi. Kijk even deze zee en alles. Echt super mooi. Ik wil hier een foto. Ik ga nou hierheen. Ik weet niet wat dit is, maar het is dit. Ik weet niet wat hier allemaal staat. Kijk hoe leuk hier. Mensen, kijk. Daar is iemand getrouwd. Kijk hoe leuk. Dit is wel echt een prachtige view voor als je trouwt. Kijk wat ik heb. Ik heb nachos. Je hebt een hamburger. Ik weet niet wat dat is. Chris, wat jij? Maar ik heb ook nog hot wings. Maar die zijn nog onderweg. Oeh, mijn hot wings. Wauw. Kijk hem daar. Wauw. Alles hier is wauw. Ja, hij ook. Oké, okay, we zijn nu terug. Het was daar echt heel mooi, zoals je ziet, zag. En we zijn nou, waar zijn we nou? We zijn nou in Grand Via. En we gaan even boodschappen doen, want ik heb echt helemaal, ja, ik heb niks dus voor ontbijt en alles. Dus dat ga ik eventjes kopen in de meest grote winkel ever, die jullie ook hebben gezien in die andere vlog. Dus ja, ik neem jullie gewoon weer mee. Het is weekend en het is echt super druk. Wauw, mooie lange haartjes. Wauw, wauw. Oké, okay, we zijn er. Het is hier echt huge met heel veel winkels en zo. Maar het is weekend, dus het is echt druk. Het is zo druk hier, what the F. Kijk die bende hier. Oh my gosh. Overal is ook sale. We gaan naar de Primark. Love it. Dit is leuk. Deze kleur is wel echt mooi. Oh my gosh. Ja, ik wou net zeggen. Wat is dit? Deze wil ik. Is die duur? Vast niet, want het is de Pri. 14 euro. Oh, dit is wel echt. Dit schreeuwt mijn naam. Dit is ook leuk. En dit? Een hoed. Wil ik een hoed? Nee. Oh, kijk. Hier hebben ze ook van die haarbanden. Ik vind dat zo cute. Oké, okay, ik denk niet dat dit hem wordt. Oh, kijk, deze schoenen. En deze. Dit is wel echt heel cute. Mensen, kijk deze schoenen hoe cute. Love it hier. Oh my gosh. Lekker groen. Die kleur is mooi. Zo mint groen of zo. Wat is dit dan? Kijk deze. Wat is dit? Een vest? Ik vind het een beetje Kanye. Ja. Oh, lekker zacht. Deze is echt heel mooi. Ik vind het horloge. Kijk deze. Die is echt mooi. Kijk deze ringen allemaal hoe mooi. I love it. Kijk dan. Lekker in de mand. Nou, we gaan boodschappen doen eindelijk. Nou, een heel stuk lap vlees hier. Mensen, het is hier zo groot. Kijk even dit. Hier is alles bio. Zoals je kunt zien hier in de hele rij. Nou mensen, ik ben weer thuis. Wij zijn weer thuis.
Ik heb echt hoofdpijn. Oh my gosh. Normaal als ik hoofdpijn heb, dan ga ik gelijk in bed. Want het is echt too much. Maar ik ben hier maar 3 dagen. En ik wil niet de hele dag wegpleuren, vind ik. Dus ik heb gewoon vandaag gestreden, ondanks de hoofdpijn. Maar ik wil jullie nog eventjes laten zien wat ik allemaal heb gekocht. Oké, ten eerste random, want ik had het koud. Dus ik heb deze zwarte sjaal gehaald. Is gewoon een normale zwarte sjaal. Dus ja, ik ben naar de pre geweest, zoals jullie hebben gezien. Maar ik begin eerst even met dit. Ik heb in een andere winkel deze prachtige ring hier gehaald. En ook deze hier die ik om heb. Deze twee waren maar 10 euro. En in een andere winkel heb ik nog een andere gehaald. Die was wel duur, maar die is echt goud. Dus daar ben ik ook heel blij mee. Ik ga jullie deze even laten zien. Het is echt een prachtige ring. Oh my gosh. Kijk even deze ring. Oh my gosh. Even kijken hoeveel heb ik hiervoor betaald. 125 euro was hij. En ook perfect mijn maat. Kijk hoe mooi. Oh, echt een prachtige ring. Heel blij mee. Deze bril hier heb ik ook in een winkel gehaald. Deze was volgens mij, even kijken, iets van 20 euro of zo. Nou, even laten zien wat ik heb gehaald bij de Free. Dus deze prachtige tas. Oh my gosh, I love it. Is echt helemaal mijn ding. Deze kost, even kijken, 14 euro. Dus lekker goedkoop. Ik heb ook de meest fluffy pyjama ever gehaald. Oh, deze is zo fijn. In maat S slechts 11 euro. Hakken heb ik ook gehaald. Ik vond ze zo leuk. En die waren iets van 20 euro. Deze vond ik dus ook echt heel erg cute. I love them. And that's it. Volgens mij heb ik meer gehaald. Nee. Oh nee, ik lieg. Ik heb ook nog make-up en wipes gehaald. Deze twee en twee die ik wil gaan proberen. Ze voelen op zich best wel zacht, dus ik ben benieuwd. En dat was het dan. Ik hoop dat jullie hebben genoten van de vlog. Ik ben kapot. Nou ga ik eigenlijk gewoon in bed, gewoon Netflix of whatever. En dan ga ik lekker slapen. En dan zie ik jullie weer morgen. The next day. Het is de volgende dag. Het is dag 2. Het is nu 1 uur in de middag. Wat heb ik de hele ochtend gedaan? Ik heb deze vlog, dag 1 heb ik geëdit. En ik heb gewoon gedoucht, klaargemaakt, opgemaakt zoals je kunt zien. En ik dacht, ik ga jullie even laten zien welke make-up ik meeneem op reis. Deze look is super makkelijk. Dit is gewoon mijn vaste look die ik echt altijd maak op reis. Als je helemaal wilt zien hoe ik het maak, bekijk even de video van afgelopen vlog hier. Toen heb ik een hele video gemaakt over deze make-up look. Maar vandaag ga ik jullie alleen eventjes laten zien wat ik gebruik en wat ik heb meegenomen. Twee dingen die ik altijd heel belangrijk vind is dat mijn make-up niet al te veel plek in beslag neemt. Dus ik neem alles mee met een kleine verpakking. En ik let ook op het klimaat van het land waar ik heen ga. Ik weet nu, ik ga naar de zon. Dus ik neem een make-up mee die ook goed is voor in de zon. Dus ik ga het jullie eventjes laten zien. Ten eerste, wat ik gisteren heb gehaald, heb ik vandaag ook gebruikt. Deze van de Primark. Deze zijn echt slecht. Ik zou ze niet halen. Ten eerste is hij echt te hard. En ik vind dat hij te veel make-up opzuigt. Dus deze ga ik niet meer gebruiken. En ik had het gisteren niet laten zien, dat was ik vergeten. Maar ik had ook deze lipbalm gehaald. En deze is echt heel fijn. I love him. Oké, dan gewoon even de make-up van vandaag. Ik zal gewoon random beginnen met wat ik op mijn lippen heb. En dat is deze lip combo. Dit is ook het enige wat ik mee heb gebracht voor mijn lippen. Ik heb ook nog een lip gloss bij, voor het geval mijn lippen droog worden of wat dan ook. Maar in principe is dit gewoon mijn lip look voor de hele vakantie. I love it. Echt een prachtige nude. Mijn sweetie lip. Een pencil van Morphe die ik altijd gebruik. En deze lipstick in de kleur Pillow Talk van Charlotte Tilbury. Is een hele mooie roze nude. Dus dit samen is echt een prachtige combinatie. Die ook goed blijft zitten de hele dag. Want vooral op reis heb ik geen zin om heel de tijd te moeten letten op mijn lipstick. Dan heb ik ook een gezichtsprimer bij van Bobbi Brown. De Vitamin C Face Base. Deze is super fijn en in een mini verpakking. Dus neemt niet veel plek in beslag. Ik heb ook foundation bij. Of course. Eentje met een lichte dekking. En ik heb de Fenty Ease Drop Skin Tint bij. In de kleur 13. En ik heb die ook gebracht omdat hij bijna op is. Dus ik wil hem eventjes snel opmaken. En deze is niet te halen hier bij ons. Maar wel bij Sephora hier in Spanje. Dus misschien ga ik gelijk een andere halen ook. Deze heeft echt een lichte dekking. Dus heel fijn in een zonnig gebied. En omdat deze bijna niet dekt. Heb ik wel een concealer bij die heel veel dekt. Shards. Ik wilde zeggen Tarte Shape Tape in de kleur Light Me.
medium scent. Ook deze is bijna op, dus deze wil ik ook even snel opmaken. Poeder heb ik mijn fave bij van Pussy Shop. Lekker betaalbaar en heel fijn. En ik moet ook altijd neuscontour hebben, dat weten jullie. Ik heb dit paletje bij van Catrice ook gewoon, omdat dit mijn kleinste contourpaletje is. Qua bronzer heb ik ook een mini bronzer bij van NARS in de kleur Laguna. Is echt een hele, hele fijne matte bronzer. En deze heb ik gewoon mee, omdat dit mijn enige kleine bronzer is. Ik heb ook een blush en highlight paletje bij van Iconic London. Deze vind ik ook fijn, want het is een 2-in-1 product. En ook dat scheelt weer plek, dus een blush en een highlight. Ik heb deze mini mascara bij van NARS ook. Ook weer zo'n mini, ook weer in verband met plek. Ik heb een lipolie bij van Pussy Shop, ook in een mini versie. Voor eyeliner heb ik eentje van Essence bij, de Liquid Ink in het zwart. Deze vind ik heel fijn, want hij blijft heel fijn aan. Hij is super zwart en heel erg mat en hij blijft heel erg goed zitten, hoe warm het ook is. Mijn NYX Brow Pencil heb ik ook bij voor mijn wenkies. En als laatste ook een zwart oogpot loodje van Benefit, de Bad Girl Bang Eye Pencil. En that's it. Oh nee, ook nog mijn nep wimpers, of course. Welke wimpers heb ik hierop? Van Lola's Lashes in de stijl Eye Accounts Only. Mijn fave wimpers for everyday. Ik vind deze echt super fijn. En dan als fixing spray heb ik mijn Maximoor fixing spray bij van de Action. Ook mijn fave. Ik heb ook gewoon mijn normale echte beauty blender bij. En ik heb het allemaal hierin. Dit is een beauty bag van Pixi. Die heb ik gewoon in PR gehad ooit. En ik vind hem super fijn. Want hij is zo makkelijk vast te houden. En hij heeft super veel plek voor al mijn make-up en mijn tools en alles. Dus deze vind ik echt top. Deze gebruik ik echt altijd. Oké, nou wat gaan we vandaag doen? Het is vandaag zondag, dus alles is bijna dicht. Dus we gaan vandaag gewoon exploren. We gaan gewoon eventjes de stad een beetje verkennen. En dan wil ik morgen, maandag, dan gaan we echt winkelen. Maar vandaag gaan we lekker de toerist uithangen. En ik neem jullie weer mee. Ik ga jullie eventjes laten zien wat ik vandaag aan heb. Oké mensen, dit is dan de look van vandaag. I love it. Let niet op deze huisslippers. Deze broek is van de Zara. Deze blouse is van H&M. En ik vind het echt super duper leuk. I love it. Met zwarte schoenen ook eronder. En that's it. Is recht zo. Daar. Ja. Oh man. Dus waar moeten we heen nu? Daar recht door naar rechts. Maar hier is de korte donkers. Ja, dat weet ik. Er zijn er twee. Weet het niet. Deze de ene is. Dat hij gewoon helemaal leeg uitziet. We zijn gearriveerd. We zijn bij de boulevard of waar we ook zijn. Waar gaan we heen nou? Ik zie shit. Ik heb iets in mijn ogen. Je vinger. Oké, we zijn nou hier. Hier was ik afgelopen vlog ook heel vaak. Is rood. Is rood, oh. Ja. En we willen zeg maar daarheen. Daar wilde ik ook afgelopen vlog heen. Maar toen was het dicht, dus hopelijk is het nu wel open. Kijk, daar willen we heen gaan. Daar helemaal omhoog. Oh, kijk hoe mooi het strand. Love it. Mensen, hij is open. Jee. En dan moeten we zo met de lift omhoog gaan. Er is ook een looproute, maar ain't nobody got energie voor dat. Spannend. We zijn... Dit is het. De lift is kapot. But you have 3 ways to go up, oké? Okay? Oké, mensen, de lift is kapot. Dus we moeten nou met de taxi gaan. Dat hebben we nog nooit gedaan. Dus we gaan even zien hoe dat uitpakt. Wat een unieke hoek. Hier is het echt mooi. Kijk dit gebouw, joh, gek. Wacht even, ik ga het even iets... Kijk dit gebouw. We zijn nog onderweg naar de taxis. We zijn onderweg. Kijk, we gaan zo echt zo omhoog. Oh my gosh, kijk dit. De hele stad. We zijn er. Nou gaan we lekker wandelen. En we gaan kijken. En als we terug gaan, dan wandelen we gewoon terug omlaag. Eén van de twee. Trapje. Kijk dan, prehistorisch trapje. Ja. Prehistorisch een beetje te, maar... Kijk even, wat een uitzicht, jongens. Dit is wel echt heel mooi. We moeten overal ingaan. Wat is dit dan? Waarom is alles in Spaans? Nee, ik begrijp helemaal niks. Wat is dit? Een boekje. Een boot. Die is van... Galion Saint-Mathieu. Galion Saint-Mathieu.
Matteo. Of zoiets. Kijk even dit gewoon hier. Sarah, heb je de prehistorische muurtekeningen hier gezien? Heb je die gefilmd? Oh ja, er staat allemaal van alles hier op het plafond. Oké. Okay. Een put. Een put. We gaan hier omhoog, denk ik, of niet? Oh, daar heb je echt een restaurant. Dat is wel echt leuk. Jullie dachten dat jullie gingen vallen, hè? Maar dat was niet zo. Ik heb gecommuniceerd met je volgers. Oh, oh, we gaan klimmen. We gaan klimmen, oké. Okay. Die trap gaat gewoon letterlijk naar helemaal niks. Niet vallen, niet vallen. Dit is de avontuurroute. We gaan nou hier naar binnen. Wat dit ook mogen zijn. Een hele grote hal. Wat is dit? Oeh, mooi. Wat is dit dan? Jezus. Jezus. Oh, kijk, allemaal plaatjes en zo. Ik vind dit wel echt heel mooi. Mensen, ik ben op zoek naar de perfecte plek voor de perfecte foto. Oh, ik ben kapot. We moesten zo ver omhoog lopen. We zijn er. Wauw, kijk hier heb je zo helemaal de zee. En dan hier heb je gewoon de hele stad. Kijk hier die meeuw, ik ga stuk. Lekker eten. Kijk hoe mooi, jongens. Mensen, wat is dit hier? Ik ga op onderzoek uit. Eeuw, ik vind het eng. Nou, iedereen is exen weer hier. Nou, we zijn nu weer hier bij de boulevard. En we gaan gewoon hier even wandelen of zo, denk ik. Er is echt vol op zon gewoon. Oh my gosh. Het is nu 5 uur. Dus we hebben besloten dat we gewoon iets gaan eten. Want we hebben gewoon honger. Oh, kijk, gedanst. Kijk dit, hoe cute. Ik vind het cute. Oké, okay, we gaan op zoek naar een restaurant. Wat een gezelligheid hier. Starbucks, alles. En dit is een hele lange straat met allemaal restaurantjes. Chris wil een trucje doen. Oké, okay, nu. Eus. Eus. Nog eentje. Waar is hij heen nou? We lopen weer nou over de welbekende boulevard. En daarachter heb je van die kraampjes en zo. Daar zo. Met allemaal staf, maar dat hebben jullie ook gezien in de andere vlog. Maar ik wil het gewoon nou weer laten zien. Kijk, ze hebben allemaal gewoon... Oh, wacht even. Ze hebben allemaal gewoon staf en zo. Kijk even die haven dan, gek. Love it. Alle restaurants zijn dicht, dus we zijn op zoek naar iets wat open is. Oeh, kijk eens wat ik heb. Pasta en garnaaltjes. Love it. Kijk even hoeveel smaken. Ik heb een ijsje. Love it. Hij hoort ons al. Oh. Hoi, Pebbles. Kijk dan. Ja, ja, ja. The next day. Pebbles, ben je bij mij komen zitten? Ja. Outfit van de dag is deze groene jurk van de Sarah. Jullie hebben al gezien in die andere vlog, hij is iets te groot. Maar ik heb hem gewoon al om met een riem, want ik wil hem gewoon alsnog aan. En dan met de boots ook van de Sarah. Dus dit is de look van vandaag. We zijn onderweg naar de stad. Er zijn 2 winkels waar ik echt heen wil. En dat is Sephora en Swarovski. En voor de rest is er niet echt iets waar ik heen wil. Denk ik. Dus we gaan gewoon wandelen en gewoon kijken. We zijn er. We moeten alleen eventjes op zoek. Mensen, kijk even deze tas van de Pri. I love it. Oké, okay, even op zoek waar alle winkels en zo zijn. Hier zijn alle winkels. Ik kan die naam niet uitspreken. Stradivarius en zo. En hier is ook Sephora ergens. Oh, daar is hij al. Ik ga stuk. Even inzoomen. Wat doet hij voor als je niet genoeg geld hebt? Sephora.
Dan is dit jouw winkel. Hij is wel heel mooi chic. Dit is echt een hele grote weg, een hele grote straat. Hier was ik afgelopen vlog. Oeh, naar Sephora. Let's go. Ik zoek van alles wat wij niet hebben. Zoals hier, Fenty Beauty hebben wij niet. Oké, wat is nieuw? Want heel veel heb ik al, wat hier staat. Hier is Huda Beauty, maar die hebben wij ook gewoon. Sephora collectie hebben wij ook niet en is niet heel duur. Dit paletje is wel echt heel mooi. Maar ik zie niet echt iets leuks of zo. NARS hebben wij gewoon. Milk hebben wij ook niet. Milk make-up. Oké, Rare Beauty hebben wij ook niet. Oh, deze foto is echt heel mooi. Mensen, deze is wel echt heel mooi. Kijk dit. Deze wil ik. Kijk hoe mooi. Alleen ja, dit hebben wij gewoon. Dus dit hoef ik niet per se hier te halen. Dus deze drie zijn nu hier nieuw. Wel echt heel mooi. Kijk even dit. I love it. KVD hebben wij ook niet. Deze had ik in de andere vlog gehaald. Die is echt slecht. Benefit hebben wij ook. Mensen, ik ben echt op zoek naar wat wij niet hebben. Voor de rest hebben wij op zich wel echt gewoon veel hier. Oh, hier is alles in de sale. Rebajas, Rebaya of hoe het ook heet. Dat is sale. Oké, ik denk dat ik gewoon dit haal. Het is hier echt veel drukker dan een half jaar terug. En ik heb ook alleen maar handbagage bij. Dus ik kan ook niet te veel halen. Dus ik moet wel een beetje opletten wat ik allemaal haal. Want ik heb niet heel veel plek nog. We gaan hier naar binnen. Want hier is Swarovski. Oké, ze hebben hier echt gewoon van alles. Allemaal make-up, parfums, et cetera. Kijk, deze jas is van Michael Kors. Die heeft echt best wel leuke kleren. Dat wist ik nooit. Oké, Chris, een informatie was fake nieuws. Ja, Chris? Daar was geen Swarovski. Dus we moeten weer verder. Waar is het dan? Ja, hier, bij deze is die. Oh, hier is het. Hier, er zit nog een korte duim. Hier is de Swarovski. Oh, oké, nou hier is hij dus. Nou wel echt. Ja, ik zie al van alles glinsteren. Oeh, daar is het. Swarovski, eindelijk. Oeh, mooi allemaal. Kijk deze, hoe mooi. I love it. Ik zoek een ring. Oké, we gaan nu naar Pandora. Kijk daar. Nu ook allemaal geen ringen. Wat is dit? Nou, ik heb gewoon niks gevonden. Dus ja. Er was echt niet heel veel. Bij ons heb je echt veel en zo. Maar hier, ik weet niet. Dus... We zijn weer bij de boulevard. We gaan eten bij een plek die ik weet. Dat klinkt heel vaag, maar oké. Het is niet heel druk vandaag. Zoals je kunt zien. We gaan nou hier deze straat in. Want daar is het ergens. Want wij willen per se paella. Dus we gaan een plek die heel lekker heeft. Ja, hier zo was het. Mensen, ik begrijp echt helemaal niks van dit land. Het is weer dicht. Af en toe, wanneer het open moet zijn, is het dicht. Maar wanneer het dicht moet zijn, is het open. Dus hier is het allemaal een beetje anders. Oké, we gaan hier naar binnen. We hebben paella. Ik heb met garnalen en zij heeft met allemaal vissen. Of van alles met vis. Cheesecake. 1 hour later. Hallo? Ben je hier? Kan ik erin? Ja? Ja, zo zit dat! Zo zit dat! Je moet iets daarin zetten. Doe het zo als je klaar bent. Ik ben naar backstage. Ja, dat klopt. Ja. Ik ben weer thuis. Ik voel me echt een bende. Ik heb hier een ringlight, dus ik ben lekker goed verlicht. Maar mijn haar is echt een beetje vettig of zo. I don't know. In ieder geval, ik heb niet echt goed kunnen winkelen. Ik heb alleen maar wat gehaald bij Sephora en voor de rest niks. Want ik had dus deze prachtige ring gehaald. Maar ik wil er ook nog eentje voor mijn andere hand. Maar ik heb niet echt iets gevonden. Dus ik ga gewoon bij Swarovski, gewoon bij ons. Want hier was er echt niks. Maar in ieder geval, ik wil jullie nog wel laten zien wat ik heb gehaald bij Sephora. Het is niet heel veel, zoals je kunt zien, een kleine tas. Even kijken, wat heb ik allemaal gehaald? Ik heb een poeder gehaald van Sephora Collection. Die vind ik altijd heel fijn voor wat extra dekking. Zo hier allemaal zo. Ik heb van Tarte de eyeliner pen gehaald. Die schijnt echt heel goed te zijn, dus ik dacht die ga ik halen. Ik heb van Rare Beauty ook iets gehad. Wat heb ik gehad? Oh ja, deze highlighter. Oh my gosh, die was echt prachtig in de kleur Accelerate, I think. Jullie hebben hem al net gezien, maar ik vond die er echt zo mooi uitzien. Hij is kapot gevallen. Ik heb hem gewoon kapot laten vallen. You got to be kidding me. Hij is gewoon... letterlijk kapot gevallen. Oh my god, jullie maken een grap met mij. Er zit nog wel wat, dus dat is wel fijn. Ik ben zo, oh my gosh. Ja, het ligt nu gewoon echt gewoon 3/4 op de grond. Maar in ieder geval, dit was hem. Oh, dit is echt heel dom. Oké.
we gaan verder. Wat heb ik nog meegehaald? NARS, de NARS Creamy Concealer. Die is echt zwaar gehyped. Iedereen vindt hem echt geweldig. En ik heb hem nooit gehaald. Ik dacht, weet je wat, laat hem nu halen. Die is ook gewoon te halen bij ons. Ik heb hem in de kleur Custard. En dit schijnt dus echt een van de beste concealers ever te zijn. Dus ja, deze is er ook al echt heel lang. Maar ik heb hem dus nu pas. Dus deze ga ik ook proberen. Ik ben benieuwd. En that's it volgens mij. Heb ik nog meer? Oh nee, ik heb ook nog een blush gehaald van de Sephora collectie. Een beetje zo'n oranje kleur. Die heb ik ook nog gehaald. Dus ja, deze ga ik allemaal proberen. Nou, en dit was het dan niet alleen voor vandaag, maar ook voor de hele vlog. Want morgenochtend om 9 uur ochtendfit trek ik hier al naar huis. 3 dagen was ik maar hier. Dus dat was niet heel lang. Maar ik hoop dat jullie hebben genoten van de vlog. En van mijn korte maar leuke avontuur hier in Spanje. Let me know als je voortaan altijd wilde dat ik vlog als ik wegga. Ik vind het wel altijd heel leuk om te doen. En ik hoop dat jullie gewoon net zoveel hebben genoten als de laatste keer dat ik hier was. Ondanks dat ik er nou wat minder lang was. Nou, vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats hier ook nog 2 video's in beeld die je kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hierom te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!